Je moet gewoon de man zijn die dus op de oesterputter loopt of die op de haven loopt. Die praat met andere mensen zodat je hoort wat er eigenlijk leeft in het dorp. Ik ben begonnen in 1998 in de politiek en toen was de ChristenUnie er nog niet, maar toen was het nog RPF. Politiek is niet altijd even leuk, zeker niet rond de verkiezingstijd. Dan gaat ieder voor zijn eigen toko, terwijl ik eigenlijk vind zo van, ik zit hier gewoon voor de hele samenleving. Ik zit hier voor alle mensen in Rijmerswaal. En als je dan ziet in zo'n verkiezingstijd dat die partij die probeert vliegen af te vangen van de andere partij, dan denk ik nou, het is niet de beste tijd. Ook niet het beste in de mens komt naar boven tijdens die verkiezingen. Dus ik zou blij zijn als 19 maart weer voorbij is. Wat zou u willen zeggen tegen mensen die er nu pas aan beginnen? Gewoon jezelf zijn. Gewoon proberen om op een nuchtere manier en met beide benen op de grond te blijven staan. Proberen om voor de hele samenleving iets te betekenen. En zeker contact te houden met de mensen. Voelen wat er in de samenleving leeft. Voelen wat er op je dorp leeft of op de andere dorpen leven. Gewoon er zijn voor de mensen. De belangrijkste les is, denk ik wel, van die lange ervaring, ja, dat het uiteindelijk toch wel heel veel tevredenheid geeft in mijn leven. Het kost je heel wat, maar het geeft toch best wel een stuk voldoening. Je hebt toch het gevoel van, ik ben er al die jaren voor gegaan. Ik heb veel teleurstellingen gekend. Ik heb veel keren gedacht van, ik geloof dat ik maar ga stoppen. Maar elke keer waren er weer nieuwe momenten dat ik dacht, nee, we gaan er toch voor. Ik heb toch weer een aantal mensen kunnen helpen. Ik heb een aantal mensen bij kunnen staan in sommige dingen. We gaan ervoor. Jongen.